Welkom bij Rivo Vlogs. Het woord van de week is pruik. Staat die een beetje? Nou, tijdens carnaval dragen veel mensen een pruik. En Victor gaat jullie drie dingen vertellen over carnaval. Mijn naam is Victor Peters en ik woon in Den Bosch. Elk jaar vier ik carnaval, maar dit jaar jammer genoeg niet, vanwege corona. Wat moet je weten over carnaval? Carnaval wordt over de hele wereld gevierd door katholieken. Katholieken zijn christenen. In Nederland wordt carnaval vooral gevierd in Brabant en in Limburg. Daar wonen de meeste katholieken. Carnaval wordt 40 dagen voor Pasen gevierd. Carnaval start op zondag met een mis in de katholieke kerk. Carnaval eindigt op dinsdagavond om 12 uur. Carnaval van de katholieken lijkt een beetje op het suikerfeest van moslims. Carnaval is een feest voor de vaste periode en het suikerfeest is een feest na de vaste periode. Katholieken vieren nog wel feest met carnaval, maar vasten doen de meesten eigenlijk al lang niet meer. Als het carnaval is, is alles anders. Mensen zijn verkleed. Mensen gedragen zich soms wat raar. Mensen drinken veel alcohol, soms een beetje te veel. Er is ook een optocht. Een hele grote feestdoet met wagens, loopgroepen en mensen die muziek maken. Het woord van volgende week kunnen jullie zien op dit plaatje. Als je weet wat het is, schrijf het dan weer hieronder in de reacties. En dan zien we volgende week waar de vlog over gaat. Tot volgende week. Doei doei.